Sis ik Marco? Denk je dan Van Basten of denk je Bossato? Daar kan je alle kanten mee op. Maar sis ik Foppe? Dan begint dus Frieske het hudder te kloppen, want dan denken we alle keer aan Foppe de Haan. In zijn tweede leven is de begon als bondscoach van Jong Oranje. En hij is mijn speciale gast. Ik heb me trouwens vertellen dat een heel net eten sieren kan. En ik maak het hem net makkelijk, want we gaan heel rieken. En ik hoop maar dat er wat van mij oornemen wordt, want ik ben Joert even zienmeester. Dus we halen je mij Appie Visser, de visker van het zoeken, maar alle eelvoeten leeg voor een smakelijk meal met Foppe de Haan. Heb je denk springen? Ja, spring maar. Nou, Lina ben ik al net. Nee. De trassen los, want we gaan voort. Oké, dan lezen we Happy. Je zit er aan. Hier zit er aan de voeken. Zullen we die al inzetten? Ja. Dat game is nog nooit zo volle vis voor je. Nee, Valt hij net aan, moet ik zeggen. Valt me net aan. Nee, de plank valt me net aan. Er zit ze tussen, jongens. Oh, hier. Ik heb er even niet in nu krijgen, Happy. Ja. Oh, blinder. Tja, Ja. het lijkt wel een slang, joh. Ja. Hoe hard zou die wezen, Happy? Nou, deze schat ik wel op een hier of 20, denk ik. 20 hier? 20, ja. Let hem maar op het zakje. Ja, hè? staat erin. Ja. Let hem maar op het zakje. Je hebt er wat grutten in zitten en wat lietsen. Ja. In mijn tonsje passen die lietsen wat beter, want ik ga net zo'n grutte ton. Maar we Nee. gaan er wel wat tin bij zitten. Dat kan net beter. Nou, op naar de riektonnen. Op naar de tonnen. Riekje maar die heel. Nou, kostje mee, wat hebben we vangst, hè? Zo, dit is mooi. Mike, ik was een grauw bij, hè? Ja, dan mag je maar zeggen. Dat ik wel zeggen. Dit werkt. Dit werkt. Dit werkt wat. Ja, juist. Ja, dan maak ik wat, dat ik er zijn die IMP van die dikken bij. Vind ik wel lekker. Oké. Hè? Ja, dat weet je net, hè. Wat, Ja, Fab was hard voor mij van een goede grauwe heel. Zo Ja, dit? oké. Oh, dan krijg je Ja, hij kan krijgen ze het hebben. Ja, ja. Je hast een techniek van het pakken. Laat mij dat eens even proberen. Ja. Even zien. Nou, laat je maar bij grauwe beginnen. Ja. Ik had Ja, een... goed. blinder. Het sprek werd zijn gelet als een hiel, dat komt wel uit. Ja, ja. Zijn gelet als een hiel. Nou, dan hebben we hier genoeg. Die zal ik nog even skiermaatje. En die gebruik ik dan van een haardgerucht. Want ik maak een lekkere Simmense salade van die rieke eel. En dat doen we dan als naaigerucht jitbaaien, want dit doet heel de tijd nou voor mooie frisse jitbaaien. En dan doen we een beetje apart, hè. Want we doen maar pieper even niet eens. Nou, wat mij betreft kan Fop en nou komen. Maar kan we los. Kan we riekje. Nou, goeiemiddag. Rijtje jongen. Dit ligt erop. Ja. Mooi waar mijn naam, hè? Je gaat mooi waar Ja, wij dit is nog. fantastisch. Je vindt het fantastisch dat je er bent. Ja, het is mooi hè. Is dat een prachtig steekje? Ja, het is fantastisch. Dat is die depje en ik ga daar een tonnen staan. Ja, Hoe je het even wat heel riekje. dat is goed. Dat jij in dit decor, vind je? Ja, dat jet hier. Ja. Dat jet in ja, dit ja, decor. ja, bij zijn echte visker, dat is fantastisch. En hij eet ook nog vissen. Ja, Hoe mooi moet je het hebben? ja had Napoleon vroeger betaald. Ja, inderdaad. Mooi. We gaan erop aan. Oké. We gaan erop aan. Ja, dit is simmerwarm, man. Ja. Mooie lucht. Ja, prachtig, man. Ja. Ieder riekje heeft wat verschillende fases. En het is als volgt. Je maakt ze eerst pikkel je. Ja. Dan maak je ze... Eerst maar je skiermaatje, dat ga ik niet. Eerst maar eens je vangen. Dat hebben we niet. Dus lullen was worst, maar... Samen had het. Ja, oké. Vangen, skiermaatje, Ja, pikkel je. ja, En dan maar ze
droeg je en dan maar zo aan de pinnen. Maar we ze rieg je, Oké. daarna maar ze riek je. En last but not least, Op ieder geval, maar. zij is. De volgende fase die we er nou in gaan is het piekelje. En dat is natuurlijk wel belangrijk dat je een goede piekelgraad hebt. Hè? Zet er altijd een jerpel in. Ja. En ik ga die jerpel die lees ik erin. En dat die jerpel dus op een goede manier droeit in het water, Ja. dan ga ik een goede piekel. Hier hebben we de eeltjes. Hartstikke mooi. Ja. Dit binnen de rode eelen. Eerder. Ja. Ben ik blauw? Hij ziet er blauw uit, hè? Ja. Maar ze zijn geen blauw, dan neem je dat net. Oké. Rode eelen, binnen eelen, die leven hier Ja. en die fretten hier. En de skieren eelen, die zijn geslachtsriep Ja. en die zijn wat vetter. Ja, oké. Hè? En die zijn dus klaar voor de grote reis, zeg maar, hè? Ja, Wat ja. meer. Die gaan de oceaan op. Ja, die gaan naar de Saragossa-zee. Ik Ja. je vertellen, Ja, ja. als ze er ooit komen, zoek die overheen, hè? Dus dat denk je toch ik aan zo'n beestje, wat dat... Die maakt De dan, hele die maakt dan weer- een hoop vet. Ja, die maat er ik Ja. wat, daar moet ik wat verteren kan. Nou, Ja. dit maakt 35 minuten piekelen. Oké. Nou, maar deze boot ben we van de morgen niet aanzetten. Heb is hard aan werk. Maar Mooi. eten sieren is net de grootste hobby, heb ik wel hier. Wie grootste hobby, Nee, nee, nee. Ja, Het ziet dat- er wel heel prominent op, maar... dat ik zei. Had ik wel eens een keer, toen ik stopte bij Heerenveen, had ik een afspraak met een kameraad van mij die wil graag eten ziet. Ja, En die soort mij leren, dus ook elke vreter heen, maar er is niks van komen, had ik gewoon vierste druk. ja, ja. Ja, het is mijn hobby ook net, en als je hobby is, dan neem je er tijd voor. Hè. ja. Dat Maar best let ik net al daar, een hoor. keukenprins. Ah nee, ik heb een prachtig verhaal. Ik moet je een keer leren alleen voort naar nou? wie mijn vrouw voort en die hier wat keurig in het netje zet. En er moest water onder, er moest zout in. En dan ben ik met het pandje naar de boer van gewoon zoveel water wat eronder, hoeveel zout wat erop. Dus daar had de buurt het nou hoor. Ja, dus dat is best wel aardig Ja, ik ben betoefd in het betoefd in dienst hier. Ja. Maar je bent natuurlijk een betoefd leermeester op voetbalgebied. Maar er ben ik nog meer dingen, het vatperfums. Ja. Ja, dat is hartstikke mooi. Hoe gaat dat? Ja, de trend is een trein. En, Vertel even, ja. wat is het precies? Nou, dat is een fonds wat toch een groep ondernemers in Heerenveen of rondom Heerenveen opgericht is. Ja. En daar is mijn naam onleend. Dat vond ik eerst wel, moest wel even aan wennen. Want dan is ik even vaak, dan denk je van nou meestal denk ik dat is ijltuiterij, maar dat is dus absoluut net. Dat zo ben je net. Maar het gaat om, er wordt dus geld ingebracht en het geld wordt besteed om een band die op een of andere manier tussen de wal en het schip zitten. Dus dat hoeven, heel vaak denk je dan aan een band met een beperking of zo, maar dat hoeft helemaal niet. En dan doe je maar sport. Ja, sport, maar ik gewoon ondersteuning op allemaal. In de maatschappij? In de maatschappij. Dus bijvoorbeeld een jongen die wil graag voetballen, maar het is wel heel raar, maar die kan de contributie net betalen. Dan zullen wij de contributie betalen, die kennen dat Oké. wel eens. En we brengen op vakantie en Ja. nou ja, en dan oké. Ja, dan moet je prima, doen. dan moet je doen. Oké, hier hebben ze piekelen. En wat ze er even uit. Ik zal even niet voor naar. Pak hem even zo. Even naar droeien, want anders dan krijg je ook van die witte hiel. Van de piekel. Oh, oké, Hè? ja, ja. Dus even een beetje Zo. uitdroeien. Dan lezen we de droegen hier even op. En dan geven ze rijgen. En dan heb ik het volgende bij nodig. Ik heb een scherp mesje. Hier hebben we het vinsje. Dus daar moet ik iets goed zien, want het heeft een Ja. vrij taai. Nee, daar draai ik even mee. Dan pak ik de pinnen, Ja, druk ik hem daarachter terug. ja. En dan moet ik even die graad opzieken, want dat jou te steun in de tonnen. En dan reken ik me zo aan. En dat is even belangrijk. Alle keer de neuzen dezelfde kant op, krijg je het bij voetbal. Hè? En soldaten. Ja. En soldaten. Hè? Dus alle keer maar de wand hier zo aan. Oké, hou jou even de. Oh, En dan is er nou in. Tje. Oh, dat is mooi. En maar Nou, er maar nog we- op? Ja, doe het maar op. Wat we in de gaten houden moeten de temperatuur. Nou heb ik wel een thermometer, maar ik heb altijd een hele goede De handen. hand van Fjellen. Hè. Dit is warmer dan mezelf, dus hij is niet meer nou wat te koud. Ik pak even wat water uit de sleet. Beetje water uit de sleet. Nee, lid maar. Tje. Hij krijgt een beetje te warm. Oké. Ik hoor het er heel hard aan.
Ja, dat gaat goed. Nou, hij moet een beetje te warm, ja. Zo'n beetje. Zie je, ga ik het lookje, kijk even spieken, hè. We gaan even zien hoe het erin zit. En kijk het even checken. Alle keer, hoe het gaat. En dat maakt ongeveer, nou, ja, het hangt van de dikte van de hiel af, maar we moeten goed in de gaten houden. Maar dit kan dan wel goed 2 uur zien. Oké. Hè? Ik kan wel in de kaart spelen hier. Hij kaarten bij. Glasje bier. Oké, Zullen we dat maar doen? dat is prima. Doen we dat. Nou, happy. Laatste kaart. Uit! Ik heb het eigenlijk Dit duurde net lang. goed scoren, hè? In 1 keer. Nou man, ze hadden langer nog in zitten. Zo stond maar even aanpakken willen. Ja. Tje, hoe liep het dit? Zwem in de reek. Tje. Hè? Dan mag ik ze even broeien. Ze hadden ze nou wel in, dan maakt ze even in het plastic. Dus ik lees ze hier even in. Maar ze hem even niet aanpakken, hè? Pak hem maar even niet aan, zat eruit. Hier uit. Ja? Hierop lezen. En dan broeien we ze eventjes. Ik ga dat even doe dat even in het vuilniszak. Super, hè? Maar je ziet, jongen. Voor het hele elftal hebben we hier. Eventjes broeien. Een kwartiertje. Even lekker broeien laten. En dan giet het veldje er wat makkelijker af. Een lesje bier erbij. Jongens, daar gaan we dan. Oké. Nou, hij is even een mooi broertje, jongen. Dan laat het veldje even wat los. Dan moeten we er maar even in proeven, hè. Dan zet je hem eerst even een mooi in je uitziekje. Zus ook door. Ik haal je de tol en dan haal ik erachterlangs. Dan giet dat veldje, dan giet het zo af. En dan trekt het tje. Ja. Zit hoor. Perfect. Lekker eten. Dit is lekker. Echt lekker. Oh, dat is leren van die werk, jongen. Ik zou zeggen, Ja. vies ik de soort, want ja, het piekelje dat is wichtig. Ik vind het heerlijk. Ja, het is lekker, ja. Complimenten aan de kok. Ja. Ze weet dat ze in beeld is. We zijn hier bij het Abelense stadion. En we zijn hier nou bij het Abelense stadion en ik ga hier een tafel reserveren in het restaurant Foppen. Zo. Dus ik zal even een hele lekkere salade maken, maar een lekker dessert nog. Lekkere salade, maar rieke eel. Maar eerst krijg ik nog even een speciale behandeling van de meester. Waar zit die maar kleren, jongen? Nou, hij heeft er kleer voor, hè? Hij heeft er kleer Denk voor. toch? Dat is even schijn, zo mooi dat er is. Het is al, ja. Je schoorsteen ergens op, vind je wel? Wiet is komen. Ja, maar ik weet het, ja, nou ja. Ja. Ik ben wat een patser vanzelf. hoor. Nee, dat is duidelijk. Ja. Ja, maar. Nou, komt er. Hier rennen, hier rennen, hier rennen. Dat is wel luisteren hier. En ook kappen nemen we dat. Zo, zo. Oh, wacht even, oh, wacht even. Oh. Ja. Haha. Speciaal voor deze bijzondere dag heeft de Rijkswacht een gastgeregeld voor Koppen. Ja, Koppen, kijk maar om je heen. Want met deze gast ga jij lekker eten. Jesper, wat zei? Hoe lekker eten hier naartoe? Ja. Ja, en hoe lekker eten met rijts of zo, zei je? Ja, dat hier ik hoor. Oké. Maar hier dan nog meer hoor. Dat ga ik net jet. Voor een, Ah, sfeer, jongen. een speciale gast hier. Hey, sfeer. Hoi, We gaan jongen. samen eten. Hallo. Hey, oh, dat is leuk. Rijtse spanning, ja. Hoi, ik ben Zwier. Ja. Dat heb ik al eens gezien. Ja, dat klopt. Maar hoe kennen je elkaar? Sfeer is mijn zwager. Die zwager. Ja. Bij sommige familieleden denk je van die maar 4 voortblijven, maar dit is net. Dit is mij wel tegen bij. Ja, hè? Ja, dat is En best. wat heeft dit voor speciaals? Wat is dit voor speciaal? Ja, dit is niet zwager. Ja. Zul je elkaar een soort? Nou, hij bent bij mij in de buurt, maar bij sommigen kan het net vallen. Nee. Nee, dat valt wel wat. Want maar- wij hier in Jet, daarom hebben we deze afspraak regelen. Ja.
dat zelfs de wintersport er geloven moest. Of net? Wij zouden maar zitten aan te skiën, maar dat is net droog. Nee. Wij konden geen moment vinden dat koer. Nee. Dus hij is nog voller droger dan ik. Dus als wij hem 200 meter van elkaar af, Ja, je krijg je net een afspraak met elkaar. nee, dat klopt. Dus het is En toen prachtige dachten wij zo, gelegenheid. dan nodigen we zwier uit Ja, om te geren te eten. oh, dat is fantastisch. Nou, hartstikke goed. Ja, Dat is de achterstekende gedachte. Ja, dat is goed, Ja. jongen. Dat is Ja? ik kreeg betaald. We zijn hier in het stadion en we zijn hier eigenlijk ook alweer wat de gast in het restaurant. Vinden we hartstikke fijn. En ik ga hier werken bij de Frieslandbank. Ja, klopt. Je bent de man van het Yield. Ook. Ook. Ja, maar ik geef het geld uit met een goede bedoeling Oké. voor het merk Frieslandbank. Jou het Yield uit voor de Frieslandbank. Ja, voor Dat is een het mooie merk baan, voor het Yield merk uit Jaan. Ja, Hè? daar ben ik ook wel blij mee. Ja? Zeker weten, ja. En regel je de Yieldzaken ik voor Fappen of net? Hij had God in de hand. Hebben we dat in de hand? Onblindend. Valt wel mee hoor. Valt wel wat mooi? Maar voor de bank werk ik met name voor promotie, Ja. communicatie. Oké. Dat is mijn bijdrage aan de bank. Oké. En dat kost geld. Hey joh, Erik, met SC Heerenveen Tomaatje nog net? Ja, we hebben een skybox, Oké. sponsoring. En we nemen heel veel gasten mee naar het stadion bij mooie thuiswedstrijden. Dus wij hebben een warm hart voor Heerenveen. Dat ken het beter. Ken me. Nee. Ik schenk eerst even een glasje wien van Emien. Een Chardonnay. Nou, van een tiesje. Hè? Hij doet het goed, hè? Of nee? Is het wel wat een... Lekker fris. lekker fris. Ja. Doe je ook maar, ken Ja, het wel ja, naar de ja, sport ja. zijn? Ja, ja, dat ken ik Ja? Ik ga een goede sportmaaltijd van iemand. We doen die Rieke Hiel van onze Appie. Ja, heb je En dan maak ik een lekkere frisse salade van. Jim hoort het maar even wat pratende. Ik je nou aan het werk. Komt leren. Goed zo. Ja? Succes, hè? Is het nou? Zo. Het ziet er wel haast briljant uit. Hast briljant, hè? Hast briljant. Dat is een goede trainer, zei het nooit dat het helemaal goed. Het ziet er wel mooi uit. Ja, ik hoop dat ik goed smaakt. Maar ik had toch nog één vraagje, ik zal ondertussen even wat bijskinken. Maar Lekker. nou staat Heerenveen elke keer zo op het vierde, zesde plak hinnen. En nou vregen wij u ze eigenlijk een beetje af. Wat moet er nou gebeuren om wat bij de eerste treien te komen? Ja, ik weet het al. Ja, maar- met mij Ja. maar dat is het zo. Dat wie je hier en door. Nee, hier en door. Nummer tretje maar ze contracteren. Ja. Dan komen ze vast bij de eerste Al is tretje. het net voor het voetbal, dat is tussen de midden en het eten, volgens mij is dat de extra dimensie. Dat moet erin. Zo dat wezen. Ja, dat is absoluut. Ja, maar het leidt hem nergens om, want het is al een keer goed hier, of net? Ja, dat is prima. Maar is het voetbal een stukje leuk dan? Voetbal is heel leuk. Ja? Soms komt de baltje in de PL en dan krijg je in op, dan krijg je uit. Ja. En voetbal is ik denk een oudwinger, want dat is ik zo. Volgens mij is het krijgers met dit. Hè? Maar je denkt oudringen. Met die oudwinger. Ja. Je moet de baas op veld worden. Hè? Ja. Ja. Maar de baas weten wat je En doet. ja, maar ik wat ervaring heb, daar was ik meer ervaring dan toen 20 jaar. Natuurlijk, Hè, natuurlijk. Dus dat geldt voor dit team ook, maar hebben we wat ervaring nodig, vind ik. Maar ze luisteren dus het goed jet, ze moeten eigenlijk één ding doen. Nummer tretje. Juist, Hè? juist. Lekker eten. Het geheime wapen. Het geheime wapen. Lekker eten. Ja, dank u Neem wel. het ervan. En ja, Foppe had een heel verhaal bij wel even. Ik weet niet, Ja. vertel wel even wat het al geweest is. Nou, Nou? dat heb ik vanmorgen al gehoord. Ja, Ja. over vanmorgen. Meneer, Nou ja. eet smakelijk. Dank u wel, jongen. Het dessert. Jitmaaien. Mijn pieper. En heel soort mensen die beginnen al verkeerd met de jitmaaien. Want de jitmaaien, er zit een kroontje in en je moet ze altijd een wasje met het kroontje erom. Doe je dat net, dan rint de jitmaai vol met water en dan smaakt het er naar water. Dus altijd met het kroontje aan, wasje. Daarover bij een piepersaus. En die is maken van slagroom. En daar komt doorheen een puree van jitmaai. Dan komt erbij, je snapt het wel, pieper.
En om dat nog wat te versterken, doe je daar anisette doorheen. Dat is een anijslikeur. Dat verhegert de smaak een beetje. Een scheutje, een borrelglasje. Nou ried je dit er gewoon lekker terug. En dan krijg je een hele mooie jitbaaien. Puree, met pieper. En die doe je gewoon in de midden. Dan hebben we een mooi baltje ijs. Die komt er in het midden zitten. We zetten er een 10 bij een griffel op. En last but not least, nog één keer de piepermolen. Want wij houden van pittig hier in het Jereveen. Zeest maar. Het smaakt het goed, hoop ik. Zo jongen, Ja. mooi hè. Het is een soort ster. Ja. Dan zijn veel weer zoet ik. Ja, Niet, ja, ja. ja, nummer He- 13. Hele ster. Een hele ster, een hele ster hebben we nooit. Heel en heel. Hè? Wat mooi. zeg. Nou, dit is lekker die remmen maar die jetbaan. Ik zou zeggen, neem het ervan. Nou, mooi man. Goed zo, Hartstikke lekker eten. mooi, ja, Dankjewel, hè. dankjewel. Heerlijk.